We rijden met de bus Tokio in en we dachten, nou de chauffeur maakt een grapje, die trapt op de rem en die geeft gas. De hele bus die stond te schudden. En op dat moment paniek. En we keken naar buiten, de gebouwen bewogen, we zagen ramen bewegen, we zagen grote kranen op gebouwen heen en weer zwiepen. De bus werd meteen leeggeroepen, grote paniek. Ondertussen maakte ik wat opnames met mijn iPhone om nog wat op te nemen, om die ervaring neer te zetten. Maar het was toch grote paniek onder ons, maar bij iedereen. Het is ongelooflijk. Jezus Christus, hé. Er vallen stukken van het gebouw af. Er worden van allerlei berichten die erger lijken dan dat wij zelf ervaren. Maar het is allemaal heel ernstig. Ja, hij net zoiets van, ik wil eigenlijk nog zo gauw mogelijk op het vliegen toe naar huis. Ja, dat wel. Dat wel. Maar we zien heel veel. We horen ook het vliegveld schijnt hier onder water te staan. We zien in de verte branden rondom Tokio. Er waren net nog waarschuwingen hier in het hotel over dat er weer een nieuwe aardbeving aankomt. We zitten op de 28e verdieping van een gebouw. We kijken over prachtig Tokio. En we horen allemaal dingen van buiten die kennelijk gebeuren waar wij geen weet van hebben. En wij wachten gewoon betere tijden af.